mensen, het spannende moment is gekomen. Moogt hij biedt sap. En wie? De geheime raad van de sap heeft besloten dat er erbij mag. Maar eerst moet er bewijzen dat er gaat kind. Hij zei wel dat er bij een harmonie is en saxofoon speelt. Maar dat is de harmonie van geil. En zolang als de meeste sappers zich kunnen herinneren, is die niet meer doorgedrongen tot de wereldstad. Het schijnt dat die vroeger in de wereldstad optocht heeft metgelopen. Maar dat wil nog niet zeggen dat ermee bewezen is dat hij het kent. De sap is dus naar Mexico gegaan en hij heeft daar de beste muzikanten bijeengezocht en die wou met naar de wereldstad genomen. De sap zelf heeft in Mexico een onuitputtelijke bron van inkomsten aangeboord. Een loesje, maar des te lucratievere ranjo, die immer bleut. Ze heet je dan nu ook niet meer sap, maar El Sapo. En kom maar op met muziek. En pas op, ze delen hun nieuwe hanjeloed. Nu nog voor niks, maar strak tegen onbetaalbare prijs. Het zit in tuutjes en het liek op bakmeel, maar dat is het niet. Ze hebben ook nu namen, die van de sap. Zo wie El Klinko, Virgo, de oude van Klinkers. En El Klinko Goffo, de jongen van Klinkers. Ook wel El Venenado, de gifmenger genoemd. El Klinko Tonto, de gekke Klinkers. El Klinko Frio, de Klinkers van de koude kant. Vroeger Kremers. El Sloco, de van Slepen. Rapido, de van Quicks. El Cigaro, de met het sigaarke, een koude kantje van Quicks. El Largo, Estrello, de lange smale. El Panadero, di Nero, de van Bekkers, met de poen. El Lieder, Cantante, de voorzitter de zunk. El Jefe de Jefes, de grootste verrekkeling van allemaal. En de Nete de la Cabra, de bokkerierprins, de van vorig jaar. En nog veel meer, te veel om op te nemen.
onze 1, 2, 3, 4, 5, 6 sextet uit Mexico. En natuurlijk Tij de Eerste. Maar nu is het moment hoor, want ik weet eigenlijk niet goed of we wat goed heeft gespeeld. Ik ga even naar een van mijn Mexicaanse vrienden. Wie heeft het gedaan? Si, very perfecto. Dat betekent dat het heel goed heeft gedaan. Dus, ja, dan wordt het tijd dat ze onze medaille gaan dragen. Onze emeritaatmedaille. En daarvoor wil ik onze huidige emeritaat even naar voren. Ja. Onze huidige emeritaat even naar voren hebben. Sjoerd. Want Sjoerd is onze medaille. En Scott bleef. De Kumper. Ja, de voorbereiding, daar zijn we morgen mee bezig geweest. Sjoerd. Kijk, kom maar even naar voren. Sjoerd heeft meerdere taken en dat zal onze nieuwe emeritaat ook krijgen. Dat komt helemaal goed. Hebben we die adjudanten nog? Nee, die hebben we niet. Ik zal dich helpen. Tij, welkom als emeritaat bij onze club, bij de Sociëteit Oud Prinsen. Hey, dat doen oud-prinsen niet, dan zeg ik, hang dat ding om. Wat? Welkom bij de Sociëteit. En proost op ons nu lid. Oh. Welkom bij de club. We hebben nog een speciale gast. En je kent hem vast, hij staat er in de hoek. Daan gaat voor ons een heel schoon nummer spelen. En ik ga dat ook mitzingen. En we gaan het met z'n allen zingen. Want de tekst komt dadelijk daarachter ook op de beamer. En hij, als je met kunt spelen, ga je gang. Het komt helemaal goed. En start het filmpje maar in en het geluid van begin af aan. En klap maar met aan. En klap. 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 Yes. En je mag best een beetje naar vuur. Een beetje naar vuur. Allemaal stapje naar vuur, gezellig. Kijk,
gekomen. Het moment is er. Jongens van Geiter, Tij de Eerste, oud-prins Tij.